Edwin, hoe gaat het? Het gaat heel goed. Het gaat heel goed. Ja, we scoren lekker met die plaatjes. Het gaat mooi. Met Joling staan we op 3 en met Van der Boom op 4. Dus ja, wat wil je nog meer? Hoe succesvol kan je zijn? Nou ja, het wordt steeds gekker, moet ik eerlijk zeggen. Nee, ik ben heel blij met alles wat er gebeurt nu. Beetje commotie geweest om het liedje van Joling, uiteraard. Maar ja, die storm is gaan liggen en het gaat allemaal de goede kant op. Was je bang dat het nummer altijd zal blijven liggen? Nou, daar leek het aanvankelijk wel op, ja. Het lag natuurlijk al een tijdje op de plank. En toppers hebben er niks mee gedaan. En op een gegeven moment kwam meneer Joling voorbij. Ja, en toen werd het alsnog in de rebound een succes. Dus wel heel mooi. Wat ook nog wel spannend is, dat mag ik wel vertellen, want dat heeft hij zelf ook al verteld. Is dat we een duet gaan opnemen met Bonnie Tyler. Dat wordt wel een heel bijzonder iets. Want Bonnie Tyler komt naar de studio en we gaan een oud liedje van haar gaan we opnemen in duetvorm met Gerard. Welke gaat het worden? Holding Out for a Hero. Dat is een van de eerste successen van haar, een jaren 80 liedje. Een beetje in een nieuw jasje gestoken. En ja, ze hoorden het, ze vond het helemaal te gek. Dus daar gaat hij dan maar. Het lijkt me wel een dilemma, want Edwin van Hoevelaak, een zeer succesvol producer. Iedereen wil ermee produceren, wil ermee opnemen. Ja, en zelf wil je aan de andere kant ook graag zelf de stal uit en lekker zingen. Ja, nou ja, het is natuurlijk al lang bewezen dat het kan. Hè? Emiel Hartkamp doet het. Er zijn meerdere producers in Nederland die gewoon ook zelf solo zingen en optreden. Het komt ook uiteindelijk daar vandaan. Ja, ik ben natuurlijk succesvol met het produceren van platen voor andere artiesten. Maar ja, het neemt niet weg dat ik zelf af en toe ook nog wel eens op het podium sta en een liedje zing. Dus ja, die carrière wil ik nog wel even